Rijssen nu ook alweer terug bij Vrijden. Dat was 31-1. Dus dat wens hem aan Groningen. Maar dan gaan we nog wel voor Zet haar, kom maar even wisselen!
Excelsior 31, zaalvoetbal. Vanavond tegen Vissel uit Winsum. Gewonnen met 3-3, 3-2. Gevalstillig waren bij deze wedstrijd. Zeg een korte analyse. De eerste helft hadden we het heel erg moeilijk. Gewoon een hele stugge ploeg en we kwamen er gewoon niet door. En de counter waren ze twee keer dodelijk eigenlijk. We probeerden wel met acties en met Nix had een paar goede acties, Lucas een paar keer. Maar ja, dat was geluk net niet aan onze zijde. Ook gewoon verdiensten van Winsum. Want ja, achterin stond gewoon aan zijn huis bij hun en we kwamen er niet doorheen. Dus in de rust dat bespreken we met elkaar, met de trainer, van hoe kunnen we dat nou oplossen. Toch net even iets anders neergezet, maar toch wel vanuit de organisatie opgepakt. Ja, en die tweede helft, als het zo verloopt, dat is natuurlijk geweldig. Als je in de laatste minuut 3-2 voorkomt, door met een man meer te spelen of die 2-2 maakt. Ja, en daarna nog die 3-2. Dat is gewoon geweldig als je hem dan ook nog eens over de streep trekt. Wat dat betreft gewoon een geweldig resultaat en gewoon weer 3 punten erbij. Dus dat is 9 punten in 3 wedstrijden. Had je dit vooraf voor mogelijk gehouden?
Nee, dat had ik had denk ik niemand verwacht. Vorig jaar zijn we ook sterk gestart, maar volgens mij hadden we toen 6 punten na 3 wedstrijden. 9 punten is gewoon perfect. Maar we zijn er nog niet. We moeten gewoon volgende week weer een lange reis en gewoon een goede tegenstander weer. Dus 12 uit 4, dat zou nog mooier zijn. De sfeer in de groep ook goed. Nieuwel erbij, Bert erbij. Ja. En voor mij klikt dat wel, Ollie. Ja, tuurlijk. Met Bert hebben we gewoon, die past gewoon goed in de groep en die kent de trainer ook al lang. En tot nu toe heeft de spullen goed voor elkaar en zorgt altijd voor een geintje. Dus wat dat betreft is dat mooi. En ook gewoon de nieuwe jongens. Als je ziet Lucas, hoe die in de ploeg past. En jonge jongens, Farad en Jaden. Dan hebben we gewoon een hele mooie groep. En jong talent erbij en ervaring erbij. Dus wat dat betreft staat er gewoon een goede ploeg. En dan zie je ook 9 punten. Dus dat is mooi. Gert Jans zou zeggen, ga lekker bier drinken. Dit is een mooie overwinning. Ik als cameraman wil die video. Ik ben er al bij. Ik vind het heel mooi. Ik leef al met jullie mee. Bedankt voor het interview. Graag tot volgende week. Jij ook bedankt. Voor het interview. Ik wil die video vanavond. Graag tot volgende week.